Aan de voorkant is een klein strookje los, die ga ik straks vlechten. En ik begin aan de achterkant met een flinke pluk. Die verdeel ik in tweeën. De linker gaat over de rechter. Aan de rechterkant pak ik er een klein plukje bij. Die gaat er overheen. Dat is om de bovenste pluk vast te zetten. Dan pak ik aan de linkerkant een nieuw strookje erbij. En samen met een oud plukje gaan ze er onderdoor. Ook aan de rechterkant een plukje oud, een plukje nieuw en samen gaan ze er onderdoor. Dan gaat het kleine plukje om de bol vast te zetten, samen met de nieuwe pluk er ook weer onderdoor. Steeds een plukje oud plus een plukje nieuw, samen eronder door. Ongeveer halverwege de vlecht smokkel ik. Ik pak er geen nieuwe plukjes bij, maar ik doe wel steeds de bovenste eronder door. Alleen de plukjes van de staart gebruik ik nu. Ook hier steeds een stukje van de bovenste eronder door. Klein stukje eronder door. Ik zet de vlecht even vast met een invisible bobbel. Aan de voorkant maak ik een visgraat invlecht. Ik pak een klein strookje, verdeel hem in tweeën en de rechterpluk gaat over de linkerpluk. Ik pak alleen een plukje aan de linkerkant erbij. Die gaat er overheen. Aan de rechterkant pak ik een plukje van de staart. Die gaat er overheen. Links een nieuwe pluk. Probeer losjes te vlechten. Ik hou de vlecht ook expres van de hoofd af. Als je plukken op zijn, doe je steeds een plukje van de buitenkant eroverheen naar de binnenkant. Van beneden naar boven trek ik de vlecht nog wat losser. Ook aan de achterkant trek ik hem van beneden naar boven los, net zolang totdat jij het leuk vindt. De vlecht van de voorkant zet ik vast onder de andere vlecht.
Hiervoor gebruik ik schuifspeldjes. Ook de punt zet ik onder de vlecht vast. Ik weef het schuifspeldje erdoorheen. Als variant zet ik hem helemaal vast. Ik pak de pluk op, ik zet hem eronder en ik zet hem vast met schuifspeldjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!